wat ik vandaag heb gedaan valt mee. Het was gewoon een basic pirouette, sit pirouette. En we gebruiken daarbij een beschermer om beter de positie aan te houden. Dat is, ja, die vrijheid eigenlijk. Want je draait ook op je as en ja, je glijdt over het ijs. Dat is zo heerlijk. Ja, dat is fantastisch. Ik woonde op Curaçao en daar hebben ze een keer een ijsbaan geplaatst. Die was er ongeveer een week, denk ik. Ik was nog klein, dus ik weet het niet meer zo goed. Wat ik kan herinneren, vond ik het heel uitdagend. In de zin van, ik viel vaak. Ik wist dat het toen al bij hoorde, dus ik viel vaak, maar toch dacht ik kan dit beter. Ik gewoon vallen, opstaan, blijven oefenen en dan, ja, dan kan ik misschien een pirouette of zo. Dus ik had wel gelijk een drive om te leren schaatsen. Gaat zitten. Iemand trekt ernaar. Eraan. En omhoog. Ja, dus echt. Mijn familie, die zijn trots. Zeker mijn ouders natuurlijk. En een reden daarvoor is dat ik mijn hart volg. Dat vinden ze belangrijk. Als ik iemand kan overhalen, getint iemand om even te noemen, overhalen om de sport te gaan doen, dan zeg ik ja, dan doe ik mijn best ervoor. Maar als mensen zeggen ja, je bent getint, wat doe je op ijs, het is koud. Ja. Ik hou ervan, ik doe het met heel veel liefde, dus dan ga ik er ook voor. Ja. Ik probeer ook met mijn kuur, want dat is de combinatie is wat je gebruikt op het ijs om te showen. Combinatie van sprongen, pirouetten en pasjes. Ik wil eigenlijk graag op Curaçaose muziek dansen ook. Alleen Curaçaose muziek is heel... Het is ritmisch, dat is fijn. Daar hou ik van. Alleen het is geen klassiek muziek. Dus met een top en een laag. En is er wel, maar ja, moet je heel goed gaan zoeken. Dus wie weet, misschien komt het wel.